De opluchting is groot bij de speelsters van HDM, want de overwinning op Hik is een hele belangrijke. Ja, nou ja, we moesten deze wedstrijd winnen om uit de gevarenzone te blijven. En dat hebben we gedaan. Ik hoop dat we de komende drie wedstrijden, of twee wedstrijden zijn het nu, weer gaan winnen. Zodat we ook nog een beetje omhoog kunnen kijken en nog verder van de gevarenzone wegblijven. Dan zal er wel iets moeten worden verbeterd aan de doeltreffendheid van de ploeg uit Den Haag. HDM kreeg namelijk in de eerste vijf minuten in die wedstrijd tegen Hik een aantal dotten van kansen die er niet in gingen. Afleggen is prima, alleen dan is de hoek te lastig om in te tikken voor Katie Vroeling. En hier een joekel van een kans voor Mila Muizelaar. Ze gaan er niet in en dan word je als coach toch een beetje wanhopig. Dat is een beetje het nadeel met dameshockey. Als je zoveel kansen krijgt bij de heren, knallen ze hem gewoon erin. En hier duurt het gewoon helemaal wat langer. Maar aan de andere kant, de wedstrijd blijft daardoor wel open. De wedstrijd blijft lang open. Uiteindelijk is het in de tweede helft, in de beginfase van de tweede helft, Pien van Es die vanuit een strafcorner de 1-0 aantekent. Hik krijgt daarna nog een kans waarbij keepster Remmerswaal de bal even kwijt is. Het loopt met een sisser af. Gespannen gezichten tot aan de 33e minuut. Dan is het andermaal Pien van Es. Zij scoort uit de strafcorner en is dus heel belangrijk in die overwinning van HDM op Hik. In hoeverre is het typerend voor het HDM misschien wel van dit seizoen dat de beide goals van jou komen en uit een doodspelmoment, namelijk uit de strafcorner? Het gebeurt de laatste tijd wel vaker, maar we hebben gewoon de laatste tijd, het gaat steeds beter scoren, maar we moeten nog iets beter ons best doen met de velddoelpunten. Maar dat ik score uit strafcorners is natuurlijk altijd leuk en ik train er ook veel op, dus dan is het altijd leuk als je er een paar maakt. Ja, dat is typerend, dat klopt. De ene wedstrijd ben je gewoon van Pien afhankelijk en daar is een corner ook voor, dus het is zeker wel typerend. Ja. En dat is het maakt je wel kwetsbaar? Het maakt zeker kwetsbaar en dat zie je, je kan zo'n wedstrijd gewoon nog verliezen, terwijl ik vind dat echt een stuk beter waren dan Hik. Veel meer kansen en ook gewoon goed zonder te spelen. Maar je kan zo'n wedstrijd gewoon nog verliezen en dat maakt je inderdaad kwetsbaar. Wat moet er veranderen aan het spel van HDM? Willen jullie iets comfortabeler het seizoen uitspelen? Vooral rust. Rust in de cirkel, in de eindfase, om inderdaad die goals, die kans die we hebben, dan realiseer je dat ze een 3-1 op de keeper hebben of een 3-2. En dan moet je gewoon een beetje rust in het spel hebben. Maar hoe creëer je dat? Dat is ervarenheid, want er zitten best wel veel, 5 meisjes die uit de A zijn doorgekomen. En dat is gewoon, dat maakt je wel jonger en daardoor ook minder ervaren. En dat zie je met dat soort kansen of ook het uitspelen van de wedstrijd. Maar we zijn op de goede weg en ik denk als we deze lijn doorzetten dat we gewoon wedstrijden gaan winnen.